Dit is pickleball. En dat komt oorspronkelijk uit Amerika. En we zijn een vereniging van nu 50, 60 leden. Dit je maken elke tijdje te doen. Tussen zo'n en 10 uur bij weer een speling. Is het te vergelijken met tennis? Het is wel te vergelijken met tennis, gedeeltelijk qua nethichte. Maar verder heeft het een beetje van een tafeltennis. Het zit een beetje in tussen tennis, badminton en een beetje tafeltennis. Wat juist is dat het net is even hoog als met tennis. Het is lichter als met tennis. En de bal dit je dus wat langzamer ik. En ik wil die klap erin zetten. Daardoor lijkt het weer wat meer op badminton. En het je door vlak op het net staan, zo vol mogelijk en dan smash je. Dan haal je natuurlijk je punten. En waarom ben je lid geworden? Omdat ik een van de oprichters ben en het dan meestal beginnen moesten. Want waarom ga je het oprichten? Ik zit in het bestuur van het dorpshuis en er weer wat jong vrij. En we moesten wat meer een invulling hebben van het dorpshuis. En toen zei Jelse Kroes, dit speelt ze in Canada. En toen dacht hij misschien dit wat voor het dorpshuis. Wat vind je er zo mooi, jongen? Oh jongen, het is zo prachtig gedaan. Echt even voel, even slaan en als je dan een punt hebt, dan is yes, no? Ja. Ja, wij zijn heel leuk, ben we met elkaar aan het spelen. En waarom heet het pickleball? Ja, dat zou ik net weten, nee. Oh, pikkeltjes in de bal, oké. Ik weet het niet eerst precies, maar ik denk dat het om de gat niet in de bal. Ja, een pikkel is nou gurk. Ja, nou ik zou het even verder, ik net weet, ik heb het net opzocht. Maar ik heb ook eens een verhaal gelezen dat de uitvinder een hoen hing dit pikkel eten. En ik geloof dat er net zo volle verenigingen zijn in Friesland. Wij zijn de eerste vereniging in Friesland. En in Greensland, en in de Rente, en in Overijssel. Dus eigenlijk in de Randstad. Haarlem, Leiden. Maar er zullen dus wel wat meer clubs bij komen kennen. Zeker wel. Want dan kun je een keer de competitie, dan zou uitwisseling worden. Verenigingen. Er zijn wel eens toernooien, maar die meest in Haarlem of in Almere. Oh, ik hier in Amerika. Nee, ja, dat ik vast.